mooi spektakel geworden. Het is een aantal jaren geleden dat we Top aan de schaal gehad hebben. En ik zie een hele oude man zitten. Ik bedoel het positief om Geert. Maar Geertje van de Schankoppen is een beetje nog de enige die over is van de Schankoppies. Hij is er en hij heeft aan de grond gestaan. He, aan de wieg van de Tompraten in Loerendonk. Of Geert waar of niet. En beloofd vanavond weer heel leuker te worden. Dames en heren, het is mij een waar genoegen om u vanavond de eerste Tompraten aan te kondigen. Vanavond Kees Kola uit Tilburg met de creatie Kiske de Dreugen. Ik al hier, ik mocht niet binnen. Er staat een klein mannetje voor de deur. Hij zei, Kistje, zei, je mag er niet in, zei hij. Ik zeg, nee, nee, zei hij. Je moet mij een goede raad geven, zei hij. Ik zeg, wat is er aan de hand, jongen? Ja, zei hij. Volgende week krijg ik op school examen liturgie. Weet jij toevallig dat Adam en Eva een schoonmoeder hebben? Ik zeg, Adam en Eva, die hebben geen schoonmoeder, die leven in een paradijs. Hey, en ik heb toch al stappen land gehad hier vanmiddag in Glundert. Ik was hier vanmiddag al in café Hellewaard. Zat ik op een gemaakt glasje bier te drinken aan de bar. De deur zwaait open. We denken dat we er binnenkomen. De tokkies. Baba. Pa tokkie en ma tokkie, dat ziet er niet uit. Vooral ma tokkie, daar is ma vlot nog sexy bij. Ik zeg tegen ma tokkie, jij ziet er niet goed uit. Nee, Kistje zegt, ik ben 20 kilo afgevallen. Ik zeg, nou, en in 31, ik zeg, hoe kan dat? Ik heb een spiraaltje laten ontkallen. Ja. En dan je pa tokkie, dat is ook zo'n vies, hè? Je pa tokkie. Hij zei, Kistje, dat is een beetje een glasje bier, zei ik. Ik zeg, jawel. Ik zeg tegen de kaartenlijn van café Hellewaard, heb ik een glasje bier voor een paar tokkie. Hij had een glasje bier gegeven, hij wou ervan drinken. Hij ruikte zo zand. Hij zei, Kistje, dat bier stinkt naar urine, zei ik. Ik zei, dat valt me in de warme hand, jongen. Hij zei, Kistje, ik heb ook veel honger, zei hij, hebben ze hier geen bitterballen? Ik zeg tegen de kastelein van Hellebaard, heb jij geen bitterballen die over de datum zijn? Ik bak hier niks anders, zei hij. Hij had hem een paar bitterballen gegeven die over de datum waren. Hij wou er eentje in de mond tegen een paar tokken en hij zei, Kistje, zei hij, die bitterballen niet bewegen. Ik zeg, dat is nou typisch Maden in Holland. Maar ja, ik was blij dat ze opgestoten moesten pakken. En ik ben nog even naar huis geweest. Ik zeg tegen mijn vrouw, ons Joke. Ik zeg, ik moet vanavond naar Glundert gaan tomtraden bij de toog. Zonder netjes houden, Kistje, zei ze. En niet aan de dames van zitten. Ik zeg, dan hoef je er niet bang voor te zijn, Joke. Want de behoefte om vreemd te gaan, heb alleen maar als ik u zie. Maar
uit en gaan we maar constant. Ik had me net gegooid en ik wou krom gaan staan. Hij zei, je doet het verkeerd, zei hij, voorover. Maar fijn, ik ging voorover staan, dan ging zo achter mij staan. Hij zei, ik rook je wil. Ik zei, ik heb vandaag nog niks geroken. Maar ja, hij stond er zo gunstig voor. Hij zei, nou kist gezeten, ik heb het flink weer aan bij je hangen. Ik zei, ik ga nog niet meer zitten. Wat hij nog inwendig onderzoek. Ik kom nu bij u binnen, zei ik. Ik zei, ik ga hem wel verrekken, dan je voeten maar goed afleggen. Maar dat niet voor gewonnen. Kistje zit een dag, ik zeg, weet je wat je doet, zet je mijn rug, je moet dus een paar dagen voor een rode lamp gaan staan. Oh. En ik helemaal voor naar Amsterdam geweest. Heb ik al een dag 4 uur rood gesteld. En koud heb er wat gedaan. Ik trek er dan dag en nacht. Die mensen van mij allemaal niet vroeg, hè? Hoe gaat het met de seks? Zeg goed. Alleen ons joker wil allemaal partner al. Partner al, ik zeg ja, dan moet ik op hun plek gaan liggen. Hoe is het met de prostaatkist? Dat is een fijn ding. Dan hoeft het thuis in de kamer om te draaien, want dat is We gaan nou de intelligentietest doen, kistje zeg ik. Weet jij het verschil tussen tandpijn en de eerste huwelijksnacht? Ik zeg ja, als je tandpijn hebt, dan ben je blij dat je eruit is. Ja. Maar de eerste huwelijksnacht ben je blij dat je geen tandpijn hebt. We zeggen mensen, wat voor plezier. Tijd tegen de vader, geen alcoholvrij, die doen, want alcoholvrij is hetzelfde als een BH die onder lijn hangt. Ja. De beste is eruit, hè? Houden. Hey, inderdaad, bedankt, applaus, Kees Kool uit Tilburg, alias Kisten en Breuren.